Goedemiddag mensen van Voodoo. Ja, van Voodoo. Ik ben aan de thee, hè. Dan denk ik dat is aan de thee, ja. Is aan de thee. Hoe zie je? Er staat van welke kruiden zijn die tenminste in jouw keuken. Is aan de thee, ja. Dan denk ik dat die sarona zou zien dat we dat oma denk maar aan die sarona. Hoe zie je? Agrassi dree. Oma is gewoon met beide benen opgestaan. Oma is hier om. Oma de bakker. Ja, zodat dat oma wat kritische kijk en lukusani maar oma is in blijde verwachting. Nee, oma is zwanger. Dat wie 88 jaar meisje beseft dat wie zwanger. Hallo, nee. Dat was dan zo een padje dat hij die ons schiet zo raak. Ja, you never know. Kan hem dat bigi boy, want hij heeft gewonnen. Uloko dyan sa binangala, may flake wapar di dyan sinyo, bigi boy rose strek. Kruto yun. Wa bigi boy, di bate, biviki. Dati bigi na mi te kwa keke, metek mi keke. Melu ko kritis, usabi. En win-win situatie die misschien daarbij aan jou heeft gewonnen. Misschien dat het is je geruime schreef. We feliciteren Biggie Boy. Alle Surinamers, je feliciteert Biggie Boy. Hij is overal gedeeld. Dus je gaat een kijkje nemen. En dan kom je zien een foto die zich op zijn mensen. Uluka jongen. Siya Biggie Boy die si grote jongen. Maar je bent ook op een foto bogen, ja. Hij heeft gewonnen. Hij heeft echt gewonnen. En je ziet het aan hem. Wat misschien ik schreef je een koffer aan fetie die si daar. En ja. Ik kom si Moro Cross mee want zo lees je aan gezegd voor me wat jou bekong en oma moest kunnen aanwijzen. Nou, maar jong visie voor oma van doen. Nee. Oma job of soms van tijd naar tijd. Nee, maar ato die voor Biggie Boy en Gwagalaga. Ja, kijken jullie. Ja, loko. Dadelijk ko tak na oma wijs na temi drinken. Thee heb ik gedronken. Hè? Maar eeuwig alles mij beklijk den drogo, den is aan dem zien dat oma wijs. Oma is niet dronken, oma is niet aangeschoten. Not voor de zon dat oma doet, de oma drinkt thee. Ja, want dan vroeg of ik ook drinken die saro, de originale. Maar de originale oma die en ze usi. Of een blij usi. Uluko de wali, luko. Usi a veehouse. Usi? A veehouse onderkant rechtstreeks binnenkant foto beneden. Usi de anaconda. Anaconda is. I guess like anaconda may most wat misschien to ice refi. Dat was anaconda. With anaconda that met you. With a text. Usap tak oma die snake kot ito. Dus die was snake in de buurt. Oma is die a snake direct. Want oma habi snake koti. Ja. Dus als snake die sa do as je door alfu en voor nee. Dis nou een anaconda dik kort en sterk wat you up long. Dis ever dat long. You go Hong Kong. Dat na long. Het is dat short long dong. Wat in een pan gegooid, gekookt, gefried chicken, alles, ja. Wat in een pan gegooid. Dat taco tafra, dan wordt het geserveerd in het restaurant, pam. Ja, steeds kodre. Als zo'n restaurant ding. Dus, anak dat ben ja, in steeds kodre, dat alles aan de alles wordt opgegeten daar. Dat daar wie, dus de restaurant, de vreemd ook toe, want Sansa wees je lekker aan het restaurant, de pam. Ja, pam. Dat ben je gebij anaconda soep, ja, wordt het opgegeten, ja. En daar anaconda door in pam, blijft er niks van over, hè. Hoe dan komt hier niet? Hoe dan komt hangen die aan de gallig, want usap te umamchi weer waar koto als hij doorzichtig, de manieren de einde gespierd. Ja? En ze hadden ook toen dat mamchi en je weer was die. Look sa je weer wat ageselijk. Nou wat krosi aan jou de weer. Een broekenkleur die precies lekker en lichaamskleur en huidskleur. Dus waardoor dingen te zien zijn. Dus dat heeft zichzelf ten dood gesteld. Hij heeft zichzelf als keurvlees neergezet. Dus hij is gekeurd door oma.
Keurig waar, oma heeft hem keurig waar